Jamie. Wat leuk. Ben je de papa? Jamie, wil je graag erop? Kom maar erop dan. Kom maar erop dan. Okay. Is het nou wel goed? Is het nou weer goed? Goed. Visje. Jamie visje. Hoi. Wil je toch erop blijven? Kom maar. Ha, papa? Zeg eens, een kleine versnapering.